voordat we het Prinselijk Café ingaan, moeten we misschien eerst even aan de bel trekken. Want ik weet niet of dat hier een echt gebroekelijk is, maar prins en jeugdprins uit hetzelfde nest. Dat is natuurlijk de wens van iedere prins, dat er samen met zijn zoon ja, hè? Wat zijn ze? Ja, ik verstond dat ook niet. Goedemorgen. Goedemorgen. Ik gewoon even... Ja, het is een goede zaak. Ja? Ja, ja. Ja, leuke lui. Ja, gooi prinsen. Is dat gebroekelijk bij de eerste dat vader en zoon prins en jeugdprins zien? Niet gebrokkelijk. Oh, Volgens mij is een van de weinige keren dat vader en zoon is. oké. Zie wel een paar goeie. Nou, Succes. dank je. Geen dagen. Ja, fijn dag, joh. Dag. Hoi. Leuke mensen hier in echt. Of hebben we toevallig al de twee leukste van echt getroffen? Dat kan zal natuurlijk het ook. Ja, dat is eigenlijk over, hè? Ja, dat is ook een... Hey, Henk. Hallo? Ja. Ja, Goeiedag! goeiedag. Had ze ons al gezien? Ja, op de ring bellen, hè, dus dat is wel een voordeel. Oh, kijk. Hey Bert. Hoi, goeiedag. Prins Bert. Dat klopt helemaal, ja. De nurste toch? Ook dat klopt. En dat is ook Sam de nurste, hè? Ook Sam de eerste. Ja, want er dode net iemand gaat hier in de bus en die zegt van... het zien twee hele leuke. Dat is fijn om te horen. Ja, toch? Zeker. En B, het is geen echte traditie dat vader en zoon tegelijkertijd Nee, dat prins klopt. zien. Volgens mij zelfs de eerste keer in de historie van de carnavalsvereniging. Hoe komt het zo? Goh, daar gaat niet meer over. Dan moest het bestuur vragen. van de Ja, want wie carnaval. gaat dat hier bij de eerste? De bestuur zoekt een prins uit en dan wordt hij gevraagd of hij interesse heeft. En dan kan ze ja of nee zeggen. Hè. Oké. En bij de prins en bij de jeugdprins? Ja, de jeugdprins moet zich wel opgeven. Dat is een iets ander proces. Oké. Op de scholen werden blijtjes uitgedeeld. En dan kunnen de prinsen zich opgeven. Waar staat een druim van Sam? Ja, al heel lang. Ja? Vanaf het te klein wordt. Ik ben zelf lid van de carnavalsvereniging al meer dan 20 jaar. En het hebben we vanaf het begin met, dus ja, zeker een grote droom van. Het zit in het DNA. Ja, zeker. Zien ik toch nog... Och, zien ze dat allebei? Dat zijn ze Kijk, weet je, kijk toch. Gebroederlijk. Hoe moet ik dat zeggen? Ja. Oh, kijk. Oh, en zelfs een eigen... De kids hebben eigen kapstokjes. Yes, ook dat nog. Ja. Die huurde net immers drummen. Mhm. Is dat... huurt het... Dat is de jeugdprins. Echt hoor? Ja, dat is de jeugdprins. Leuk. Denk ze dat we dit dadelijk ook kunnen ontmoeten? Zeker, kunnen we regelen hè? Ja? Mogen we misschien even binnenkomen? Ja, absoluut. Ja? Kom maar. Oh, kijk. Even de deur toe. Hoe lang is dat geleden, Bert? Wat? Altijd zien ze al een stuk groter. Doe je alles opnemen? Ja. Ja, dat is goed. We zullen wel eens komen bellen. Nee, helemaal niet. Helemaal Hey niet. Sam. Kijk eens, dat is een bezoek voor dit. Wacht, gewoon ik tegen ook een hand geven. Ah jong, Hoi. proficiat hè? Ja, dank je. Potverdikkie man. Ja, het is alles door elkaar heen hè. Het is vastelovend, het is kerstmis. Maar ik huur dat pap al heel lang bij de carnavalsvereniging zit. Ja, Dus die gaan ze het met de paplepel ingegoten gekregen. Hè? zeker. Hij is een zware concurrentie, want er moest zich opgeven hè, als hij jeugdprins wil zweren. Ja. Hoeveel had je zich opgegeven? Dat weten we niet. Oh, dat weet ze niet. Nee. Oké. Hey, en waar is de rest van het gezin? De dochter ligt nog op de bank volgens mij. En mijn vrouw is niet thuis, die is boodschappen doen Oké. voor de kerst. Oh, die is die Dus, bed voor niks. dat geeft geen zin, weet ze niet. Hè. Van wie zien die voetbalschoen? Wat is dat voor een apparaat? Die stinken als ze van het voetbalveld afkomen. En Dat wordt niet gedrukt. hey! Toch, is het toch? Hallo. Of niet? Wat? Isa is het, hè?
Ise. Wat vindt ze ervan dat ze eindelijk 2 prinsen in huis is? Ja? Lekker feest, hè? Ja, zeker. Ja. Hey, wat voor functie heeft ze bij de CV? Als ik geen prins ben, Ja? ik ga door in de programmeringcommissie, dus de evenementen organiseren met helpen. En een stukje PR en eigenlijk van alles en nog wat. Oké. En dan komen we hier op een zaterdagmorgen toevallig voorbij gereden. Blijkbaar, ik wist niet dat je komt, dus dat is echt Nee, ja, we komen altijd onaangekondigd. leuk. Dus ik stond vanmorgen op en ik had ook geen idee. Nee. Vind je het wel leuk? Waar kijkt ze het meeste naar uit? Waar is het meeste zin in? Ik denk wel de optocht. Ja? Stond je samen op één wagen? Of Nee, niet? we hebben de grote optocht op carnavalszondag en de kinderoptocht op carnavalsdinsdag. Dus we hebben allebei een eigen optocht. Cool. Zeker. Ja. Ik huurde net al op straat, daar zo het eens te drummen. Dat besteeg. Ja. Ja? Mogen we dat zien? Dat is ja, kom maar. Hier. Want waar hebben ze hem stonden in de garage? We hebben een soort kantoor en daar stuit van alles. Daar werkt af. En dan hebben we een drumstel staan en dan die zit er. Man, dit is een multifunctionele tuin. Oh, kijk. Wie cool is dat? Ja. En wie lang duurt ze dat al? Lang, heel lang. Ja. En drumt ze dan mee met muziek op die... Want wat hoort ze net aan het drummen? Van alles. Van alles? Wat voor muziek vindt ze leuk? Carnavalsmuziek. Ja, kan. Ja, toch? Oké. Dus richting het LVK, kent ze alle liedjes al? Bijvoorbeeld die in de halve finale zo, nee? We zijn dus begonnen met de playlisten te maken, zodat we kunnen gaan oefenen. Ja, zoals menig Limburger duurt, Ja, hè? precies. Playlist maken. Maar duistig iets in geluid, muziek? Of Ja, in muziek ja. Ik ben vanaf mijn 15 al de drummer van Knallerman, de feestband uit Limburg, wat vroeger de Brultalen horen. En een tijdje Energy had geheten. Dus ja, een grote hobby voor mij. Ook nog. Ik ken alleen de naam Brultaler, maar die Brultaler, met die naam bestonden ze niet meer? Ja, dat is heel lang geleden. Echt En hoor? de naamswijzigingen die zijn plaatsgevonden. Ja, maar eigenlijk is het nog dezelfde band, ja. Ja, Knallerman. Knallerman. Ja. Jurie Ballerman dan. Ja, hè? ja. Ja. Dat hoef ik eigenlijk ook niet te vragen wat het repertoire is, hè? Heel allround. Ook carnaval, we spelen heel veel rondom de carnavalsperiode. Dus dat is dit jaar wel een uitdaging, want dat gaat niet lukken. Dus we hebben een hele goede vervanger kunnen vinden. Ik ken de alle optredens voor me doen. En we spelen op oktoberfeesten en tentfeesten, kermissen. Dus heel allround. Echt een feestband. Oké. Dus dat is ook veel weg van Hoes. Ja, ook. Ja. En dan nu nog het Prins in de Bie. Dus ja, we gaan gewoon door, hè. Oké. Veel hobby's. Veel hobby's. Ja. Dat gaat nog laat weer, denk ik. Wie al best ik Sam? 11. 11. Wie gaat je dat doen? Mama gaat met, totdat Ja? Sam naar bed moet. En dan maken we even ruzie, want Sam wil nooit naar huis. En dan blijf ik nog door. Zo Oké. gaat het meestal wel. Ja. Ja. Waar heet dat van? Dat er nu naar Hoes toe, heet dat meer van pap of meer van mam? Wat denk je? Wie wil er nu naar Hoes toe? Pap of mam? Wij wilden nooit doen. Mam is niet Ja. die, dus geef voor een goed antwoord. Nee, van pap, ja zeker. Feestbeest. Goh, altijd gaat? Ja, eigenlijk vanaf jongs af aan. Ook altijd metgegangen met carnaval en feestjes. En pap is ook muzikant, ook in bands gespeeld. Dus ja, dat zit er wel een beetje in. Oh, wat leuk. En die vader is nu apetrots? Ja, zeker. Ja? Alle papa's en mama's. En ik heb ook voor het eerst bij de carnavalsvereniging adjudanten van buiten de carnavalsvereniging. En Dat zijn, is nou voor de deur? Ja, voor het eerst. Dus de schoonbroer en een goede vriendje en het neefje die zijn adjudant. Dus ja, de hele familie doet met. Dus dat is wel extra speciaal, ja. Cool. Heeft ik ook adjudant dan? Kijk, Dat is een neefje van dich. Nee, ik Nee? heb een hele goede vriend. Dat is de zoon van de vriend van pap dat ook adjudant is. Dus Het is, ik denk dat het een redelijk uniek gebeuren is in Limburg dadelijk met de vastelovend. Vastelovend is overal uniek hè, en iedereen doet op zijn eigen manier. Dus Ja, dat is probeer eigenlijk er ook invulling wel, in te geven. ja,
En de vastelovend zal zich ook altijd opnieuw blijven uitvinden. Dat is in ieder geval gaat waar ik wel heel erg wil werken, ja, ook in deze rol als prins. Dus het is een heel schoon stukje cultuur wat we hier hebben in het Limburgse. Ja. En ook daarbuiten natuurlijk. Ik zoog net ook iets over een vastelovenscafé. Ja. Waar is dat? Ja, dat is om alvast de afterparties te voor te bereiden, dat ze ook weten hoe ze naar binnen moeten, zo Oké. laat in de nacht. Ja, ik weet nog hoe mijn tijd als prins, dat was meestal bij Dans Marietje toe. Als de prins in Dans Marietje een hoes toe ging brengen en dan kwam door nog heel veel volk in. Maar dat is dus dan bij Ik de heb prins helaas toes. geen dansmarietje, dus we moeten het doen met de prins en de jeugdprinsen. Leuk man, Zeker. echt heel leuk. Ik wens Stig en die pap een hele fijne vastelovend. Dankjewel. Ja, Leuk dat je er wordt. echt een vastelovensfamilie.